eigenlijk schrijf ik nooit liefdesliedjes, om eerlijk te zijn. Ik ben niet zo gauw verliefd en als ik dan verliefd ben, dan, ja, dan loopt het meestal niet zo goed af. En dat was dus mijn kamertje. Dus ik dacht, hoe leuk is het als ik gewoon weg in het theater mijn kamertje herbouw en dat we eigenlijk met z'n allen in mijn kamertje zitten. Dus dit is de eerste plaat, mijn eerste kennismaking met de Jackson 5, oftewel de broers van Michael en Michael toen ze jong waren. Die teksten zijn briljant, er staat een paard in de gang. Nou ja, nou ja, briljant in zijn zoon. Ja, kom er nee, maar op zo, nee, dat kan je niet zeggen. Jawel, en heel Nederland zingt dat, of de warme balletjes van de koningin. Dus ik zet eigenlijk altijd die muziek ook op als ik een fotoshoot heb, want dan ben ik heel nerveus. Dan neem ik mezelf wat minder serieus. Jenny. Elandsgracht, Piketanessie, Café Royenelis, Café Nol, Café de Jordaan. Zij ging erop af. Zij was die testosteron. Hier komen. Oh, nou, disco. Lingo. Yeah. Ik ben helemaal underdressed voor deze aflevering. Waar zijn mijn glitters? Garçon! Er is niemand die aan hem kan tippen. Gewoon niemand. Want alles wat hij zong, dat was echt. Dat kwam gewoon uit zijn hart. Ja, dit is echt, dit is mijn imaginary duet. Alles is voorbij. Je nam haar weg van mij. Wat een vriend, ja, wat een vriend was jij voor mij. You just keep on pushing my love over the borderline. Borderline. Heerlijk. Gewoon hoe ze gekleed is. Alles. Het ziet er zo natuurlijk uit. Iemand zei een keer tegen haar, ja, wie heeft dat voor je bedacht? Toen zei ze, niemand. Ziet het eruit alsof iemand dit bedacht heeft? Hij moet gewoon pinnen. Niet lullen, maar pinnen. Ik heb een trauma met dit nummer. Ik zat in de 6e klas. En we hadden vrijdag altijd toneelmiddag. En ik had deze clip gezien. En het leek mij fantastisch om deze clip na te gaan doen op onze toneelmiddag in Purmerend. En toen vroeg ik in de klas, wie van de jongens wil mij met z'n zessen zo optillen om de act gewoon wat show te geven. En toen stak niemand zijn vinger op. Die move, die heb ik zo vaak voor de spiegel geoefend. And baby, then you know your love is real. Een simpele liefde, iets wat gewoon stroomt, wat gewoon gaat. In plaats van een clash. Dit is mijn grote liefde, dus ja, eigenlijk heb ik alles al. Toch, liefie? Ja.